veel dingen aan zien kunnen komen. Ik ben al te vaak de mist ingegaan. Het loopt niet sinds een tijdje, maar het heeft veel langer stilgestaan. Al heb ik zelf nooit stilgestaan. Deed roekeloos voor geld soms, maar never heb ik niks gedaan. Wel een aantal dingen voor niks gedaan, maar er zijn altijd tegenslagen voordat je wat winst gaat slaan. Zag de struggle vanaf kinds af aan. Ik zag hoe mama nog tekort komt, steeds ondanks te voelt mijn baan. En door die shit is die honger in mij ontstaan. Die minimaal naar een milli, misschien een keer zo zij voldaan. Was die guy zonder vooruitzicht, liep achter de feiten aan. En besefte dat nadat ik 1000 keer op mijn bek was gegaan. Had ook nog geen tijd besef, ik heb zoveel tijd laten vergaan. Aan doelloos chillen, ik heb hele dagen bij de vijver gestaan. Zo steeds een weg, maar stond mezelf elke keer in de weg. En daardoor zijn bepaalde kansen aan me voorbij gegaan. Mijn kleine broertje die steeds meer dezelfde kant als mij op gaat. Wat ik haat, ik wou hem eigenlijk juist houden van de straat. Ik wil iets beters voor hem, ik heb vaak met hem gepraat. Misschien dat hij had geluisterd als ik school had afgemaakt. Maar ja, dingen die gaan nooit zoals je wil dat dingen gaan. We gaan zonder bij elke euro die er wordt gemaakt. Vergeet me, ja, rabeer dat ik me laat misleiden door shaitaan. Wat we doen om te kunnen doen wat we nooit hebben gedaan. Mijn oude chick is nu mijn ex, ik dacht zij wordt echt mijn vrouwtje. Maar hoeveel liefde er ook was, er was nog veel meer wanvertrouwen. Een beschadigde paranoia en wordt heel snel achterdochtig. Twijfel soms aan mezelf of ik wel iemand kan vertrouwen. Omdat zo vaak al is gebleken dat ze je voor de gek houden. Om een kontje te redden en zich te kunnen onderhouden. Ik snap, iedereen hier draagt lasten op hun schouders. Maar niet iedereen is eerlijk als het gaat om wat van jou is, nou.